Oh, jij hebt hem, Bruno. Zo, netjes. Sorry man. Hier recht om het hoekje ook. Step up. Kom maar door, door. Kies maar.
Ja, jongen. Oh, fuck. Nice, man. Kom. Ik ga daar staan, kom. En de twee linkjes die op de grond hier liggen. Fucking Bruno! Word ik zelf donker in het lontje geraakt. Bruno raakte mij met grenade-lontje. Fuck no. Dat is rood.
Eentje piek. Oh, rood is ook al naar voren. Dus. Jo, ja, ja. Kan je daar blijven staan? Mag hem er niet afschieten, dan weet je dat. Eentje schieten. Oh. Gevoelige trigger. Ik ging hier langs. Ik zag. Ik denk, kom.
Lekker man. Kom in die sluis, iedereen hierin! Oh, lekker man!